Governor of Poker, speler van het weekend. En we zijn bij Willem II. Kun je denken aan Jordens Peters, Freek Heerkens. Maar ja, je kent ons. Wij passen de spelregels gewoon een beetje aan als het ons uitkomt. En waarom ook niet? Want deze trofee gaat namelijk naar de man die ervoor moet zorgen dat Willem II niet gaat degraderen. Sjelko Petrovic. Ja, dat is wel een beetje overdreven, denk nee, ik. Nee, dat is niet overdreven. Misschien door mijn interview, maar niet door... De prestatie was echt goed geweest, maar ja, ik respecteer met name Johan en René dat ze mij hebben genomineerd. Normaal doe ik niet voor dat soort dingen, omdat denk ik dat dit is voor de spelers. We hebben natuurlijk dat interview gezien en we wilden laten weten, nee, wij zijn onder de indruk van jou. Nee, maar goed, komt niet vraag in de beeld. Dan zullen mensen dan misschien meer begrijpen mijn uitlating, omdat het komt alleen maar mijn interview. Maar als je vraagt, hoort, dan was ik wel een beetje geprikkeld. Maar goed, mag dat na 17 jaar, eerste keer dat ik als trainer ook ik hoef niet te slijmen aan niemand. Mm-hmm. Ik ben sterk genoeg om mijzelf te redden. En soms parkeer ik kleine dingetjes en dat komt één keer eruit, zoals dat, afgelopen weekend. Maar ik was niet, ik moet eerlijk zeggen, ja. Ik was gelijk, daarna was ik niet blij. Waarom? Ja, omdat ik weet dat, ja, ik ben hier gekomen voor 6 maanden en ik wou niet verder, omdat vind ik wel dapper van Joris en Martin van Gel dat ze met mijn naam kwamen. Omdat, ja, waarom dapper? Ja, maar goed, jij weet het ook, Helene, jij werkt ook voor tv. Dat was voor iedereen echt verrassend. Ja, ik vond het ook verrassend. Ja, en dat is waarom heb ik altijd geparkeerd, die frustratie, waarom heb ik uitgelaten, omdat jarenlang is Petrovic verrassend. Maar iemand die werkt bij A-jeugd en wordt hoofdtrainer, dan is niet verrassend. Tot slot, wat doe jij om echt even je hoofd leeg te maken? Ik heb gisteren denk ik 12 kilometer gewandeld met mijn vrouw. Meest verschrikkelijke dagen dat ik moet wandelen. En, ja, vind je niks? Ja, vind ik helemaal niks, maar dan moet ik wel even meewerken. En dat is de enige. En voor de rest neem ik alles mee van hier naar huis en van huis hier. En ik denk dat we goed bezig zijn. Spelers helpt wel mee dat je geen probleem hebt in de elftal. En wij weten wel dat we gaan nog wedstrijden verliezen. En dan weten we ook dat we wedstrijden gaan winnen. En dat gaat het om. Als je verliest, dat je ook rust bewaart. En als je wint, dat je normaal bent. Ah joh, lekker houden die gozer als ze erin blijven. Ja toch? Toch, ja. Nee, prima. Nee, maar je kunt niet prima zeggen gozer dat hij niet goed doet. Hij doet nou, wat hij ook zegt, goed. Een A-trainer die hoofdtrainer wordt, dat vinden we allemaal normaal. Ik bedoel, ja, hij heeft inderdaad heel veel meegemaakt in zijn carrière. Dus in dat opzicht... Toen in Frankrijk, die EK, WK was dat in Frankrijk, toen hij met Joegoslavië speelde. Nou, toen speelde hij zo goed. Goeie speler was hij. Jongen, wat speelde die jongen goed. Ja. Maar waarom was hij nou zo kwaad? Nou, voelde die erkenning niet en er waren mensen die door hem belachelijk die maken. Lachen om hem. Ja, en daardoor vond hij dat hij kunnen niet... wij niet zijn. Nee. Nee, louter. Serieus altijd ook weer gozer, man. Ja. Voor nog meer hoogtepunten download onze Veronica Insight app.